Mijn naam is Sjoerd Jan Bruggenkamp. Mijn roepnaam is Johnny. Ik ben geboren op 20 mei 1946 in Sneek. Ik ben een zoon van een Canadese soldaat. Mijn moeder was 16 toen ze mij kreeg. Mij is altijd verteld dat ze mijn oudste zuster was. Ik ben op zoek gegaan naar mijn echte vader. Maar ik had alleen nog maar een foto en een naam. We hebben mijn vader Fred gevonden, maar hij is op jongere leeftijd overleden. Wel heb ik met mijn zoektocht alle Canadese kranten gehaald en ben met open armen ontvangen door mijn Canadese stiefmoeder en broers en zussen, met wie ik nog steeds een warm contact heb. Ik heb er een prachtige familie bij gekregen.